Oké, wij gaan vanmorgen het hebben over genade. Ik heb, als jullie de dagstukjes lezen, iedere dag van wat onze gemeente mee bezig zijn, dan, ik denk het was 9 maart, ging het over genade. En dat trof mij. Want, ik weet niet van u, maar wij kan zo bezig zijn met het werk van God. Zo bezig zijn om goede dingen te doen, maar vaak uit eigen kracht. Vaak uit, jij wil zo graag jouw beste doen voor God. En als je echt het gaat nakijken, dan besef jij, dat was uit eigen kracht en niet uit genade. Nu, als wij een beetje gaan kijken, ik wil zeggen, ik weet niet alles over genade. Ik is een beetje aan het proberen een studie te maken voor mijzelf, want ik denk daar is nog heel veel wat wij kan leren van Godse genade. Maar dit wat ik al heb, wil ik met jullie delen, want dit was voor mij tot zegen. Weet je, dit haalt dat juk van ons af. Dat last gaat weg. Als wij beseffen, iedereen van ons moet leven uit genade. Wij zijn allemaal hier, alleen door genade. Niet door iets wat wij zelf bereikten of zelf gedaan hebben. Dus alleen door genade. Nou, als ik jou vraag, wat is genade? Dan denk ik als iedereen zijn antwoord, onverdiende gunst. Dat is die eerste antwoord waar de meesten geven. En dus juist, genade is onverdiend. Je kan dit niet verdienen. Dit is een gift. Dit is een geschenk wat God jou geeft. En dus gunst. Wat is gunst? Het is iets wat je voor iemand doet om tot zegen te zijn. Nou, genade geeft God ons om een zegen te zijn voor ons. Op verschillende vlakken. Nou, genade is onverdiende gunst. Het is een geschenk. Het is een goddelijke hulp of kracht. En het was zo mooi. Ik denk dat Joyce Meyer wat zegt. Het is een instaatstellende kracht. Prachtig. In staatstellende kracht. Dit is genade. In Johannes 1 vers 14 in het boek lezen wij het woord werd een mens en leefde een tijd lang onder ons. Hij was vol genade en waarheid. Hij spreekt hier van Jezus. Jezus was vol van genade en waarheid. Nou, in het woord, in de Bijbel, verwijst de term genade veelal naar de goddelijke gezindheid en macht om te zegenen. Dat is een goddelijke gezindheid en macht om te zegenen. Gaven te schenken, of anderszins goedgunstig jegens de mens te handelen. En kort het zegt dat dit is een goddelijke gave wat God ons geeft als een geschenk om jou als mens tot zegen te zijn. Dat is genade. Nou, als ik praat van instaatstellende kracht, ik vond dat zo'n mooie woord, dat genade stelt jou als ontvanger van genade, het stelt jou in staat om te doen, te zijn, wat hij of zij niet op eigen kracht kan doen of zijn. Dit geeft jou dat kracht. Om alles te zijn wat God wil dat jij zijn. Om alles te doen wat hij voor jou voor de grondlegging van de wereld beplan heeft. Kan jij doen door genade. Dus alleen door genade. Wij zijn zonen en dochters van God. Als wij Jezus aangenomen heeft als ons verlosser en zaligmaker, dan zijn wij zonen en dochters van God. En de bedoeling is dat wij meer op Jezus gaan lijken.
Zoals ons papa. Hè? Dat wij leren van hem en gaan doen zoals hij. En gaan praten zoals hij. En gaan leven zoals hij. Maar ik weet niet van u, als jij dit zelf probeert, dan mislukken wij. Want wij maken fouten. Daarom hebben wij zijn genade daarvoor nodig. En is het heel wijs om te zeggen, Heer, ik heb uw genade nodig. En hij helpt ons om zoals Jezus te worden. Om zoals Jezus te zijn. Om te wandelen naar dit wat God voor ons beplan heeft. Wij kunnen dit niet uit eigen proberen, uit eigen kracht, want wij falen, wij maken fouten. Wij gaan zeker struikelen als wij dit zelf gaan proberen. Want dit lukt ons niet. Genade is Gods kracht wat tot elkeen ter beschikking is en het kost ons niets. Wij moeten het gewoon ontvangen door geloof. En ik denk soms, juist omdat het zo eenvoudig is het zo moeilijk. Wij moeten het gewoon ontvangen en toch is het zo moeilijk. Want dit is de overgave. Dit is om van jezelf af te leggen en te ontvangen van hem, zodat hij meer wordt in mij en door mij heen kan leven, want de oude ik is voorbij. Dit is afgestorven. En Jezus leeft in mij. Dus hij wat moet leven, dan lukt het wel. Want het is genade. Maar wij moeten elke maal weer tot dat punt komen van dit af te leggen. En overgave. Dan doen we dit niet uit onze eigen kracht. Weet u hoe merk jij wanneer jij dit uit eigen kracht doet? Wanneer jij gefrustreerd raakt. Wanneer jij moedeloos raakt. Wanneer jij elke keer tegen een muur aanbotst. Dan probeer jij dit uit eigen kracht. Dit is eenvoudig, maar niet zo makkelijk voor ons als mens. Want wij willen zo graag, ons vlees wil zo graag in beheer blijven. Wij willen zo graag alles in de handjes hebben. Wij willen zo graag controle hebben. Zelf beslissen, want God heeft ons een vrije wil gegeven. Dus ik moet het toch gebruiken. Wil graag zelf kiezen. Maar God, de genade is zo'n groot geschenk. Als wij dit beseffen, dan zijn we eigenlijk heel dom bezig hoor. Want het is wijs om te zeggen, Heer, geef het over, doe het maar. Wat een vrijheid. Als wij gaan snappen wat genade inhoudt, wat een vrijheid. Want wij moeten het niet zelf gaan doen, want het lukt toch niet. Wij gaan meer afhankelijk zijn van hem. Ja, dat is waar. En daar knelt het schoentje. Wij willen niet alles afgeven. De touwtjes en handen loslaten. Maar dat vergt van ons om dat te doen. Als wij waarlijk in geloof genade ontvangt, is alles mogelijk voor ons. Alles is mogelijk voor ons. Want dan geeft wij Jezus meer de plaats om door ons heen te leven. En Jezus kan alles. Dus jij kan alles. Dat is genade, een staatstellende kracht. Dan ben je in staat tot alles. Als wij dit toelaten, de genade van God. Lucas 2 vers 40. Jezus groeit op. Ja, hij was als kind hier op aarde. Hij was als baby gekomen en hij opgegroeid hier op aarde. Daar groeide het kind op tot een flinke, sterke jongen. En hij bleek een bijzondere wijsheid te hebben en de genade van God was op hem. En die Amplified zegt hij, en het kind groeide en werd sterk van geest. Vervuld van wijsheid in de genade, dus de gunst van God, de geestelijke zegen van God was op hem. Wij hebben dat nodig. Dat geestelijke gave, dat gunst, dat kracht,
genade hebben wij dagelijks nodig. Deze tekst bevat alles wat wij nodig hebben om een succesvolle christen te zijn. Als wij sterk worden, groeien in de geest, in goddelijke wijsheid, in Godse genade is over ons, dan lukt het allemaal. Dan kan wij succesvol zijn als kind van God. Want alles wat wij hebben, alles wat wij zijn, is door genade. Wij kan niets zonder genade. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. En het boek zegt hij, door uw geloof in hem bent u gered. En dat komt door zijn genade. Dat is een geschenk van God. Zo zelfs uw redding is door genade. Yes. Wij zijn gered door genade. Jij hebt niks gedaan daarvoor. Je hebt gewoon gezegd ja. Ontvang. Zelfs jouw redding is door genade. En die Amplified zegt hij, want uit vrije genade, Gods onverdiende gunst, bent u gered. Je bent verlost van het oordeel en deelgenoot gemaakt van Christus verlossing. Door uw geloof. Dus niet uit uzelf, door uw eigen toedoen. Het kwam niet door uw eigen streven, maar het is een gave van God. Nou, genade is een geschenk. Wij moeten het ontvangen. Hoe ontvangen we dit? Door geloof. Maar weet u, geloof is ook door genade. God gaf ons iedereen een mate van geloof. Als hij het niet gaf, dan had hij ook niet geloof. Dus het is ook genade. Wij kunnen op niks roemen. Jouw redding is door genade. Geloof is door genade. Wij moeten leven door geloof. Dus wij hebben genade nodig. Efesiërs 2 vers 10 uit de Amplified zeggen. Want wij zijn Gods eigen handwerk. Opnieuw geschapen in Christus Jezus. Opnieuw geboren. Wat is het? De nieuwe schepping. Wederom geboren. Er is genade voor nodig. Jij kon niet gered zijn, wederom geboren zijn, zonder de genade van God. Want hoe, ik heb al proberen te denken, wauw, dit is zo, daarom is het zo kostbaar, wanneer iemand zijn hart aan God geeft, op dat ogenblik wordt een nieuw baby geboren, voor ons ogen. Maar dit gebeurt binnenkant. Alles wordt nieuw, zegt de Bijbel. Op dat ogenblik. Kom genade en die persoon wordt gered en een nieuwe schepping vindt plaats. De oude is voorbij gegaan, het nieuwe is gekomen. Alles is nieuw geworden op dat ogenblik. Wanneer jij wederom geboren werd. En dat is genade. En dan zeggen in Efesiërs 2 vers 10 zeggen, opdat wij de goede werken zouden doen die God voor ons heeft voorbestemd, van tevoren heeft gepland op paden die hij van tevoren heeft voorbereid. Zelfs die werken wat wij doen, de leven wat wij leven, heeft God vooraf bepland, nog voor jij nog daar bestond. Toen hij denkt aan jou, om jou te maken, toen heeft hij al plannen voor jouw leven gemaakt. Dus als jij vandaag in dat plannen wandelt, is het ook genade. Hij heeft het voor jou voorbestemd. Hij heeft het reeds gepland. Het is genade van God. Nou, de wedergeboorte is genade. En gisteren hadden wij een bijbelschool gehad over de gerechtigheid van God. Ik ben de gerechtigheid van God in Jezus Christus. Amen. Dus jij is rechtstaand met God. Jouw relatie met God is in orde. Omdat Jezus die prijs betaald heeft. En jij is zijn kind geworden. Hij komt wonen met zijn volheid in jou. Hij is vol
werken, hoe meer genade, denk ik, gaan wij ook betonen aan anderen. Dus de gerechtigheid is genade. En Titus 3 vers 7 zegt hij, dankzij zijn genade zijn wij voor God rechtvaardig verklaard. En zijn wij erfgenamen, dus ook genade. Dat wij mede-erfgenamen zijn. Alles wat van Jezus is ook van mij. Dat is genade, dat is een geschenk. Je hebt niks daarvoor gedaan. Dat is genade wat wij dit kan ontvangen. In Genesis 6 vers 8 in de Statenvertaling zei hij, maar Noach vond genade in de ogen des Heren. Hij had rechtvaardig geleefd en God reed hem en zijn gezin toen die zondvloed kwam. En hij zegt, hij vond genade in Gods ogen. Jij kan genade vinden in Gods ogen. Genade heeft te maken ook hoe wij kijken naar anderen. We hebben gisteren ook een tijdje daarover gesproken van, wij kan zo gemakkelijk wettisch raken in heel veel weten wat wij moeten en niet moeten. En dan raken we veroordelend naar anderen toe. Maar als wij kijken met de ogen van genade, dan gaan wij niet oordelen. God heeft genade over jou. Wij moeten genade hebben over anderen. En dat wij kijken door genade ogen van God. De kracht van genade, in Galaten 2 vers 20 zegt hij, daarom leef ik zelf niet meer, maar Christus leeft in mij. Het is niet ik, hè? Het is niet wij die door Jezus leeft. Het is Jezus die door ons leeft. In ons dagboekje zegt hij daar, de wet richt op de uiterlijke mens en zegt ons wat wij moeten doen. Dat is daden. Doen. Doen dit niet, doen dit, doe dat. Hè? Wij willen zo graag in een kadertje. Soms voelt het voor ons als mensen gemakkelijker als we in een kadertje leven. Hè? Dat doet jij, dat doe je niet. Oh, je is goed bezig of zo. Maar wij beperken onszelf. God wil vrijheid. Wij kan vrij zijn. Maar als wij gaan richten op genade, dan richten wij op de innerlijke mens. En dan zien wij wat Jezus gedaan heeft aan het kruis. Hij heeft alles gedaan voor ons. Hij is gekomen en hij is gestorven voor ons ziekte, voor ons zonde. Hij heeft de dood overwonnen, voor onderdrukking, voor armoede, voor de vloek, voor tekortkomingen, voor angst, voor fouten, noem maar op. Voor al die dingen heeft Jezus de prijs betaald aan het kruis. En wij kan dat werk gewoon ontvangen door genade. Dus als jij ziek bent, oh, ik heb pijn aan mijn rug, oh, ik voel mij niet zo lekker vandaag. Ja, ik ga maar liggen. Of, dank je Heer door uw genade. Een staatstellende kracht. Ik kan alles, want Jezus is mijn geneesheer. Ik ontvang vanmorgen dat kracht. Dank u Vader, door uw striemen ben ik genezen. Dank u Heer, dat ik zal overwinnaar zijn. En deze problemen zal ik overwinnen vandaag. Omdat u mij in staatstellende kracht geeft. Genade. Dus wij hebben altijd de keuze. Als wij zeggen, Jezus heeft die prijs betaald en dit is volbracht. Want ik denk iedereen weet het. En iedereen zegt het en jij beseft het als wij avondmaal vieren. Maar als wij dit moeten leven, is het een ander verhaal. Wij moeten meer gaan vertrouwen in dit een werkelijkheid worden in ons leven door ja en amen te zeggen voor wat God gedaan heeft en dit aanvaardt. Al zegt de symptomen iets anders. Als jij een kind van God bent en jij zegt, Jezus heeft die prijs betaald aan het kruis voor jouw zwakheden, voor jouw fouten. Waarom slaat je jezelf, druk je jezelf te neer en maak je jezelf kapot van al die fouten wat je begaan hebt in het verleden?
laat los, vergeef jezelf en gaan voort. Want het instaatstellende kracht, genade. Om dit te overwinnen, dit los te laten. God heeft jou vrijgekocht. Hij heeft gezegd, het is gedaan. Als je dit beleidt, is het voorbij. Hij denkt nooit meer daaraan. Dus jij bent vrij. En je kan vrij uitgaan. Door genade. Hij heeft die volledige werk gedaan. Als wij ons bezighouden met wat hij aan het kruis gedaan heeft, wandelen wij in de bovennatuurlijke kracht van genade. Uit menselijke kracht kunnen wij niet volmaakt christen zijn. De enige manier om als Jezus te zijn, zijn werken te doen, is Jezus door ons heen te laten leven en te werken. Dat Jezus meer wordt. Ik moet minder. De ik moet sterven. Het gaat niet om mij. Als wij lofprijs doen, het gaat niet om ons. Is het een fijn liedje, is het een mooi liedje, is het een prachtige lied, is het wat dan ook. Het gaat om hem. Waarom zijn wij hier? Om hem. Dus die levensstijl moeten wij hebben. Wij komen zo graag. Ja, het is goed om naar conferenties te gaan en zo. En God wil zeker ons ontmoeten en ons behoeftes voorzien. Maar het gaat niet om ons. Het gaat om hem. Zoek eerst zijn koninkrijk. En al die dingen zal jou gegeven worden, zegt Mattheüs 6. Wij moeten hem zoeken. En hij zal de rest doen. En voorziet. Hij weet wat jij nodig hebt. Genade kan wij doorgeven. In 1 Petrus 4 vers 10 zegt hij, iedereen heeft gaven gekregen. Ja, wij hebben allemaal talenten en gaven gekregen van God. Gebruik die om elkaar te dienen. Want zo geeft u de rijkdom van Gods genade aan elkaar door. Jij kan genade doorgeven door dit te doen wat God jou gaf. Jouw talenten, jouw gaven, om elkaar te dienen, tot zegen te zijn. Zo kan je ook genade doorgeven. Jij kan ook groeien in genade. 2 Petrus 3 vers 18 zeggen dan, groei in genade en kennis van de Heer. En ik denk daar is meer en meer dat Jezus meer wordt in jou, dat jij minder wordt, dat jij meer gaan worden zoals Jezus, gaan wij groeien in genade. En als wij naar elkaar gaan kijken met de ogen van genade. En niet kritiek en niet veroordelend, want iedereen van ons, niet één, was zonder zonde, zonder fouten. Iedereen heeft Gods genade nodig. Dus wij moeten ook genadig zijn naar elkaar toe. Wij zijn zo afhankelijk van God. Als jij echt gaat beseffen wat alles door genade aan ons is, dan zijn we echt niets zonder genade. De adem in ons longen is van God. Je kan niet eens ademhalen zonder hem. Hij gaf dit. Als iemand te sterk om moet sukkelen om adem terug te krijgen. Het is Godse adem in ons longen. Het is genade dat wij leven. Het is genade dat je gereed wordt. Wij moeten leren om een volkomen overgave te leven, hem te vertrouwen en op zijn genade te steunen, elke dag opnieuw. Het is Gods bereidwilligheid om vanuit zijn oneindige bron van kracht in genade. Het is een bron oneindig. Hij is vol van genade. Overvloed genade. Je kan het nooit uitputten. Hij is bereid om deze kracht in genade aan ons te geven om in ons behoeftes te voorzien. Om voor ons te zorgen. 2 Korintiërs 12 vers 9 zegt, mijn genade is genoeg voor jou. Jacobus 4 vers 6 in de Amplified vertaald zegt hij, maar hij geeft ons steeds meer genade, kracht van de Heilige Geest,
om deze kwade neiging en alle andere ten volle tegemoet te treden. Daarom zegt hij, God zet zich af tegen trotse en hoogmoedigen, maar hij geeft genade voortdurend aan de nederigen. Zij die nederig genoeg zijn om het te ontvangen. Dus wat zeg hij daar? Wanneer jij moeite hebt, wanneer daar problemen is, wanneer daar dingen is wat jij mee strijd hebt, zeg je, mijn genade wordt meer. Dus je hebt meer kracht, meer hoop om dit te overwinnen. Want het is een staatstellende kracht. Dus je kan dit overwinnen, want het wordt meer. En hij zegt, als je nederig is, zal je het aanvaarden. De hoogmoedige weerstaan het. Maar de nederige ontvangt het. En God komt jou te hulp. Gods genade is een onverdiende gunst die toeneemt. Het wordt dus meer en meer zoals wat jij het nodig hebt. De kracht neemt ook toe om de verkeerde begeerte te overwinnen. Dus hij geeft je al dat hulp. Meer genade, meer kracht om dit te overwinnen. Wij moeten het gewoon nederig zijn en ontvangen. Een ontvangst nemen. Johannes 1 vers 16 tot 18 zegt hij, uit de overvloed die hij heeft, hebben wij allen genade op genade ontvangen. Hij is een God met overvloed genade. Dus hij heeft genoeg om uit te delen, genoeg om te geven. Genade, op genade, op genade, op genade. Hebreeën 4 vers 15 tot 16. Dit betekent dat Jezus, de Zoon van God, onze grote hoge priester is die naar de hemel is gegaan om ons te helpen. Daarom moeten wij geen ogenblik aan hem twijfelen. Deze hoge priester begrijpt onze zwakheden, omdat hij dezelfde verleidingen heeft gekend. Jezus zit aan de rechterhand van God de Vader en hij treedt voor ons in. Hij bidt voor ons. Om ons te helpen. Laten wij daarom vrijmoedig naar de troon van genade gaan. Hoe kan wij vrijmoedig naar de troon van genade gaan? Hoe kan wij vrijmoedig voor God de Vader komen? Door te weten, wij zijn gerechtigheid van God. Wij zijn gerechtvaardigd, want wij zijn gered door het bloed van het lam. En dan kan wij met vrijmoedigheid naar God komen, de troon van genade. En God komt ons te hulp. Wij kunnen genade ontvangen om hulp te krijgen, juist in de ogenblikken dat wij het moeilijk hebben. Dus wij weten wat om te doen als het moeilijk is. Hè? Ga naar God toe, troon van genade, vraag om hulp en hij doet het. Hij helpt ons. Het is genade. Het is zo een wonderlijk gave, geschenk. Wat ik denk wij te weinig van benutten. Wij beseffen het niet altijd. Klaagliederen 3 vers 22 tot 23. Dankzij de goedheid van de Heer. En die Amplified zegt hij, dankzij die genade en die liefdevolle goedheid van de Heer zijn wij niet omgekomen. Hij blijft voor ons zorgen en zijn trouw is elke dag weer nieuw. Hoe fantastisch is dit? Iedere morgen kan jij opstaan en je kan zeggen, dank je Heer voor vandagse genade. Vandagse genade is genoeg voor vandaag. Morgen, dank je Heer voor morgense genade. Iedere dag opnieuw is er genoeg genade om jouw dag een succes te maken. Om jouw dag een staatstellende kracht in werking te zetten. Om de dag door de problemen heen te komen met overwinning. Om overwinning te behalen. Om alles aan te nemen wat God jou gaf. Door genade. Iedere dag opnieuw. Iedere dag opnieuw. Wauw, fantastisch. Het kan nooit uitgeput raken. Halleluja. Dus wij gaan gaan putten uit dat genade. En dat was voor mij zo mooi. Wij zingen altijd. Dat is eigenlijk de priesterlijke zegen wat wij zingen wanneer iemand jarig is.
Wij zingen de priesterlijke zegen over jouw leven. En dit is een prachtige voorbeeld, illustratie van Godse genade. Want dit zegt in Numeri 6 vers 24 tot 26, zegt hij, de priesterlijke zegen bij het gezin verkennen vanmorgen, de Heere zegent u. Hij beschermt u. Hij doet zijn aangezicht over u schijnen. Hij verlicht u, hij geeft u genade. Genade is ook vriendelijkheid, barmhartigheid. Hij is jou goedgezind. De Heer verheft zijn goedkeurende aangezicht over u en hij geeft u vrede. Genade is altijd de einddoel met vrede. Genade kan jou dagelijks leiden. Dat jij vrede hebt. Ik herinner mij, toen ik bij Estee Lauder gewerkt heb, voor 3,5 jaar nachtdienst. De laatste half jaar had ik ervaren van, dat zit gewoon niet goed. Dat is zo precies van, weet je, zoals een arend, wanneer de mama de arend uit het nest wil schoppen, die maakt het een beetje ongemakkelijk, dan moet die arend uit. Zo voel ik mij de laatste maanden. Dat precies, dat is niet meer mijn plekje. En dit is wanneer God zijn genade onttrekt voor dat periode. En ik ervaarde, ik moest stoppen. En dus hoe genade jou leidt. Jij zal ervaren, hier, die genade is er niet meer. Daar was jaren genade. Jij kan misschien naar iemand kijken en zeggen, maar wow, dat kan ik niet aan wat die persoon aan kan. Maar die heeft genade van God gekregen op dat moment. Om dat dingen mee te maken en te doorstaan met de kracht van God. Maar als de genade oplicht, is het tijd van, oké, nu is het gedaan. Nu moeten wij verder. Hier moet nou verandering komen. Zo kan genade jou leiden. Jij zal weten wanneer die genade stopt. Er is zoveel situaties wat je dit kan proeven en weten. Dus hoe genade jou leidt. Wij zijn zo afhankelijk van Godse genade. En als je in genade, in door genade leeft, is daar rust. Kom je in Gods rust. Want dat spanning is weg. Ik moet het niet zelf. Ik moet niet gaan presteren. Ik kan zijn. Ik kan gewoon zijn in zijn tegenwoordigheid. En ik kan dochter of zoon zijn. En God houdt van mij. En ik kan leven door zijn kracht. Door zijn genade. Door zijn hulp kan ik dit doen. Want het is een staatstellende kracht. En ik wil afsluiten. Wist u dat de laatste tekst in de Bijbel. In Openbaring 22 vers 21. De laatste tekst in de Bijbel zegt. De genade van onze Heer Jezus Christus zij met u allen. Amen. Amen. Dus God wil dat wij zijn leven uit zijn genade. En dit is mijn hartsbegeerte. Dat wij als gemeente echt de genade van God, dat dit voor ons zo belangrijk zal zijn. Want weet u, dit is voor mij, toen ik dit zo'n beetje begin te lezen en een beetje daarop in te gaan. Dat was zo zalig. Dat last valt van jou af. Het is zalig om tegen zo te leven en dat vrijheid. Want het is Godse genade wat het doet. Het is door hem en in hem en tot hem dat wij dit doen. En wij strekken ons uit naar dit. Zeg, Heer, wij willen leven door deze genade. Kom wij bid samen. Heer, dank u voor uw zegen, voor uw genade, voor uw in staat stellende kracht. Om alles te doen, Heer, wat ons moet doen, door u. Niet omdat het een wet is, niet omdat het een verplichting is, maar omdat u in ons leeft. En dat u dit in ons werkt. Heer, om te willen naar uw welbehagen. Dank u, Vader, dat ik ons gemeente kan zegenen vanmorgen met de priesterlijke zegen. Heer, u zegent hen, u behoedt hen, u doet uw aangezicht schijnen over hen. U geeft hen genade. Heer, u verheft
u goedkeurende aangezicht over ons en u geef ons shalom vrede. Here, 'n heelheid spreek ek over ons gemeente vanmorgen. Here, genesing in die naam van Jesus. En wij geef u alle eer in Jesus' naam. Amen. Amen.